Fuck you. Lekker arma. Hè? Lekker arma. Meisjes, hij is single. En hij ook. Maar hij niet. Leven is toch zo moeilijk. Niet? Hij ook niet. Ik ben single. Maat. Jij? Tuurlijk wel. Ja, maat. Net met de 100ste af. 100ste. Is dat een website of zo? Hé. John. Ja? YouTube money. Belgium the best. Hangi günler açın zaten? Iemand, plakje, baksana. 1 bot 905. Kijk, dit is België. Nou, leuk. Dat is iemand af. Hè? Dat is iemand af. Ja, ja. Iedereen gaat toch straks iemand. Kijk, ik ga 1 op Oudjes dan. Geen foto trekken, maar. Ja, oké, ik ga 1 op first person maken. Ga weg. Minecraft. Nee. Hey, weg van mijn vader. Hè. Je kan hem pakken, maar niet mijn vader. Welke S, son of welke SOAB heeft hij gedaan? Oké, ik neem de SOAB terug nu. Dit is een oom. We all know that, Arman. Arman, ik heb een zetel gevonden. Mijn lievelingsijsjes, man. Kijk dat. Die heeft echt lekker aardbeien, man. Naar waar gaan we? Even. Jullie ik me. Ja. Hé, te voet naar Roosde. Minecraft app. Minecraft gibi yapma. Oh, I'm a creeper. Hey. Ik ga niet afkappen. Ja? Tot straks. Is dat niet Met afkappen bedoelde ik wel. Pauze. YouTube money. What's money? YouTube money. Yeah, random dancing. Die man lijkt alsof hij een Godfather heeft gespeeld. Oh ja. Hey. Yeah, good boy. Kijk, het is nu. Kijk. 17:54. 17:54 en nog 2 keer zal lopen. Oh. What the fuck? Maat, straks een monster kopen. Kom. Nee, niet aan de nachtwinkel, maat. Hè? Ik ga van Oemetsmarket kopen. Görüşürüz. Hij is back. Geen bolle monster. Hey. Can, kontrolün kayıyor içinden. Onu ben de biliyorum. Çekme. Başımızı çekti mi lan size bizim? Daha değil. Şunu çekiyorum işte. Mahkemede delil olarak kullanırlar. Bir dakika başını. Otostop, help update. Sen şeydiniz. Kaçıyorlar. Kibi'de niye inmiyorsunuz siz? He? Kibi'ye gittik. Biz çünkü monster alacağız ya da. Tamam mı lan? Arman! Gel. We zijn gekomen. Voor het eerste keer geen tauw. De wereld gaat onder. Monster alacaktık değil mi? Monster. Tweelingen zijn verenigd. De Johnson tweede monster. En mijn vierde. Niet oğlum, dat is mijn 2,5. Wist je nog wel, braderie? Ja. Ik heb de helft van die ook gedronken, hè? Ja. Die heeft het uit mijn handen genomen. Gewoon uit mijn handen gegeven. Oh, wacht, je had het al